Kom jongens. Kom maar, hè. Sheepjes. Ah, het beste sheep, hè. Moet mooi fretten. Sheep. Kom jongens, sheep, sheep, sheep. Sheep, kom jongens. Sheep. Wat roepen jou? Kom maar jongens. Ik fluit ze. Ik fluit ze, dat herkennen ze. Ja, maar roep ik sheep. Wat zeg je jou? Sheep. Sheep roep ik. Ja. Gewoon sheep en fluit ze. En is het dan sheep, Engels voor skiep of? Nee, gewoon sheep. Sheep. Hoe ben je deze opgehaald? Dat is gewoon taalgebruik, weet ik het. Hoe is dat? Ja. Dat niet automatisch, ja. Niet van maar. Kom maar, hè. Zo. Hoe lang heel al skiep? Nou, zijn 25 jaar wel. Jawel. Ik ben eerst vroeger met Tesla's begonnen. Mijn stamboek. En dat bleef te volgen, want dan moest niet vergauwen de veer bij hem met oude en nu ben ik oorschakelen op orde en nog rijden ze wat zelf op een peernaai. Dat is de helft, nou nog een keer. Springen die hele lied zeg ik nog. Oh, wat is je? Want ben je boer? Nee, ik ben vroeger past. En ja, ik ben op boven de borgerij opgegroeid, want wie boer en wie boer, dat sloeg je altijd bij ons. En nou heb ik via ik begrepen, die skiën van jou, die mogen ook graag eens even zwemmen. Ja, die was dan wel even zwemmen, ja. Zelfde hier, dan ziet je achter me, dat is in de veert. En die had het bevrouw hem eruit halen. Want die boer hier zijn oer, die zei, het hoeft net zo hartstikke te wezen. Die vrouw die ben al lang bij de ski, die zwom er wel uit. Nou, dat wie ik zag. Hij zei bedankt, kleer wie Kees. En kun je die planken dan wat makkelijker komen? Ja, die planken erin, ik kan ze laten rennen, dat is geen probleem. Ik ga niet de schepen erbij op die varken ernaast zetten, dan ga je even wat steun aan je erop stappen. Of beziek je de skiërs eigenlijk wel zo erin te komen? Van een boorman, die staan liet zwart in. En die roeien hier op een gegeven moment. Ik dacht, hoe kan dat hier komen? Maar die oerplanken hier rond. Dat kan wel. Kom maar, sheep. Kom maar, sheepje. Bah. Bah. Is het wat dat dan keer leuk dat je zo nou en dan weer eens even zo'n avontuur beleeft je met die beesten? Ja, natuurlijk is dat leuk. No? Dan heb ik weer zo'n verhaal. Ja. En ja, die hou je prachtig. Want ik kwam hier, leef niet om, want ik ben naar Zang geweest. En ik kwam een keer om moerwelf, kwam ik hier, oh, rent het schip met 12 lam. Oh, dat is zo mooi. En makkelijk is dat ook. Van blauwe lam, en het is weer ideaal. Ik heb nog joggen bij 5 keer, joggen lam bij 5 keer. En hier touwen erbij, dus dat is prima. Ja, en al mooi zo. Dit geeft niks hoor. Ik werk voor Douwe Dokter, dat is een fruitteler. En die verkocht oude fruit bij hem. En ik zie het er op kantoor. En toen hoop ik wel eens wat mee in de praktijk. Want die bij hem moesten vanzelf al gesnoeid worden. Dus zo ben ik een beetje aan het snoeien rekken. En Douwe die verkocht die oude bij hem. En dan vregen ze hem van, was die bij u in het huis snoeien? Nou, Douwe hier dat net aan die. Toen dacht ik, nou, waarom spring ik er net op in? En zij is daar, kom. Het is heerlijk boeten. Nou, dat is het nou wel. De zon schijnt lekker. Maar winters ook lekker zoen in de boetenlucht. Heerlijk. Is het ook zwierwerk? Nou, het is wel zwier. Want er zijn dagen bij dat ik heel vaak die ledder op een del ga.
En als het koud is, die takken hier op de groen, die moet zelf weer oproemen worden. Dus het is wel eens wat zwier, ja. En wat voor kwaliteit moet je nou beschikken om dit werk goed aan te kunnen? Nou, en dat is het mooie, je moet een gevoel hebben. Je moet een beetje met gevoel snoeien. En daarom, vrouwen die zijn natuurlijk wat gevoeliger als man. Dus het is heel geschikt om dit als vrouw te doen. Het mooie is dat rapen ze vroeger, maar in beem snoeien, liet het door de ergste vijand. Want de meeste mensen meer viesten voorzichtig met snoeien. En ik een gezegde in de snoeiwereld is, maar een pet door de beem gooien kunnen, dan is hij goed snoeid. Dus heel mooi iepen, er moet lucht komen kunnen. Qua materiaal is het wel handig een stok met een kettingzeetje erbovenin. Dus dat maakt het werk van mij wel een stuk makkelijker. Maar ik hou ook wel heel erg van de stilte. Hè? Het is hier prachtig stil. En als je dan een kettingzeetje gewoon hebt, dat maakt het wel een soort lawaai. Lekker boeten en lekker op je eigen tempo en lekker alleenig bezig. En ik kom op de mooiste plekjes in Friesland, ja in heel Nederland. Dus ja, dat is elke keer weer hartstikke mooi.